De mosselen zijn weer fantastisch dit jaar en ik ga er een heerlijke soep van maken. Mosselen wassen, kapotte schelpen weggooien en koken in de witte wijn. Deksel op de pan en op hoog vuur aan de kook laten komen. Ondertussen de groenten schoonmaken en in blokjes snijden. En de mosselen na een paar minuten even omschudden en als alle schelpen open zijn, zijn ze klaar. Mosselen uit de schelp halen en een paar mooie schelpen apart houden voor de garnering straks. En zo'n pan ruikt naar de zee. Heerlijk. Het mosselvocht even zeven door een schone doek in een zeef. Zodat je alle stukjes schelp en het zand kwijt bent. En ik ga aan de soep beginnen. Flinke klont boter smelten en uitje fruiten. Prei erbij. En een teentje knoflook. Venkel en wortel. En een paar draadjes saffraan. Het mosselvocht, voorzichtig. Op de bodem zit een beetje zand altijd. En de visbouillon, een lekkere visbouillon. Aan de kook brengen en zachtjes laten sudderen. 10 minuten of zo, een kwartiertje, tot de groenten zacht zijn. Beetje af laten koelen. En dan gaat de helft van de mosselen erbij. Staafmixer erin en pureren tot je een bijna gladde soep hebt. Even proeven of die goed op smaak is. Dan goed doorwarmen. En serveren met een paar van de losse mosselen en een paar in de schelp. Beetje dillen. En je hebt een heerlijke mosselsoep.